Deze vlagen hong Joet in top, want Snits is de kampioen van de SKS 2012. Welkom bij het Scootjesjournaal. En hoe kan het ik hoors? In dit Scootjesjournaal stiet het scootje en de bemanning van Snits centraal. Zij zijn de kampioen van de SKS 2012. En dus zit de skipper Douwe Visser aan tafel. Hij heeft zo'n Jappie ik mijn naam. Misschien wordt het wel zijn opvolger op termijn. Ruitse Spanninga is aanwezig. Hij maakt een koningsmiel kleer voor de winnende skipper van deze SKS. En de muziek is ik koninklijk, want Iris Kroes zit op de Gaasterland en het haar harp zelfs mijn naam. En Klaas Jansma verzels mij zijn vakkundige oordeel. En een Scootjesjournaal zonder wedstrijdverslag is geen Scootjesjournaal. En daarvoor hebben we Elke Lok. Elke, Joet op IJsselmar. Wie er eigenlijk nog wel wat spanning? Nou, er weer wel wat spanning, omdat het wat een wisselende koelte weer. Maar om plak 1 zien we dat natuurlijk al lang niet meer. Maar let het maar zijn, jongens, om plak 2 en 3 gaat het nog wel tussen Grauw en Bolzert. En er kan nog wel het een en oor gebeuren verzels. Die beide mannen willen er nog wel even zien aan. Op het wedstrijd zijn in een wisselende koelte. Een beetje noordelijke wind weer, dus 2 keer heen en weer in die baai van Lemmer. Maar die wind die weer heel twijfelredig hult in. En de skippers moesten ook grustig zijn wat het buiken ziet en wat je dan heen kon. Maar uiteindelijk gingen ze dan toch los van de start. Snits bovenin ziet het was één onder. Die hopen hem een beetje, maar die drukt hem net naar boven. Jenne Waard en Drachten daar tussenin. En onderin wie de Lemmer de baas. Mij, Bolzert en Grauw. Die ziet het een beetje bij elkaar in de buurt. Maar Grauw ziet het even zelfs net zo lekker. Want Bolzert leidt nogal een aardig eindje heuger. Dan het bijna de heugste ton. En ik zei het al, de onderkant die weer baas. Lemmer het eerst om de tonnen. En die gewoon mooi voort. Het ziet er ik wil wat mooi loop in dat skip van een midje. En dan kan je zien dat je voortkomen. Maar daarachter daar weer een geweldige griepers. Er gebeuren van alles. Bolzert gewoon stwarren. De Langwar als treden. En dan komt die rest erachter. Maar hoe komt dat een beetje? Ken je een woord ertussen? Zie ik het een beetje van Grauw uit te komen. Er zitten hele mannen achter. En er zit alle en meestal achter. En waar is Snits? Snits komt er helemaal omheen. Die dacht van ik moet er net wezen in die griepers. Ik zie er helemaal omheen. En daar komt er dus al naar voren. Oer al die oren. Likas de hele mannen. En drachten hinnen en jenne woord. Op wij naar de voorsten. De voorsten die ben bij de Lemmer. De Lemmer bleef, ik vond het echt een mooi eindje voor. Die start wie heel bepalend verzeld. Maar het zal echt oors worden in deze wedstrijd. Ja, en daarom biedt het nog wel spannend. Bolzert erachteraan. En dan komt Drachten erachteraan. Langwar erachteraan. En dan komt de rest van het veld. Het is een skitterend gezicht dat ze dan naar de onderkant gaan. Maar je kon die skippers wel vergringen. Want die zijn van, ja, wij weten wel wat er in het rakje naar die dik gebeurt. De ingen krijgt hem wel en de oren krijgt hem net. Chef, vierde plakje intussen van Snits. Want Drachten zie je er ertussen. En al voorop van de middenmoord op wij naar de voorkant. Want daar wie het te heljen. Dat weet Douwe Visser als geen oor verzels. En ze vrezen hem al jaren wat dat onbelangrijk. Want hij ken, ik zit het nog maar eens een keer en ik zal het wel vaker zitten. Hudder en Heuger. Tje. In die ene slag naar de dicta, die het Lemmer net die een tussenslagje, die wie al fataal voor hem. Daar komt Bolzert Lemmer voorbij en Lemmer maar erachter. Het wie in no time gebeurt. En toen moest de Lemmer zien dat ze daar wat achterom kwamen. En daarachteraan, daar wie het was van griepers. De ene kreeg een bol, de oren kregen net. Tonnen net reken, tonnen wol reken. Het was hartstikke moeilijk om dat te bepalen. Waar je bij die dik draaien. Nou, dan komt Grauw nog redelijk voort. Met Jereveen daarachter. Maar dan ben al gewoon een heulijn voort. En dan mag je zien daar weer bij te komen. Grauw lei echt een heulijn achter. En Bolzert wie op dat moment wel echt degelijk twadden.
in een weer achter de lemmer. Ja, die doet het tussenslagje op een nij. En nou helpt het wel goed uit. Dan komen ze op die tonneta en dan is er wel even de spanning. Ken lemmer die tonnen rissen en ken Bolzert die tonnen rissen. Hij wie bepalend in deze wedstrijd die tonnen. Maar lemmer ken er boven, slingert een beetje erheen gaat. Maar komt er mij een gejuich omheen. En dan komt Bolzert er ik omheen. En dan ben ze voorlopig voor. Dan moet lang wacht je. Die moet wacht je dat die man van de hele mannen er voorbij kennen. Komen die goed rijden. Ja, die komen goed om. En dan is het Snits die erachteraan komt. En die had intussen verlend. Die moet achter de hele mannen los. Het is de eerste keer in het koersen uit zijn dan juist die wedstrijd dat Jourum voorbij komt. Dat we meestal Snits voorbij gaan. Maar hij zal weer komen. Ja. Dat zal zonder het geval wezen. Je komt er al aan met Grauw daarachter. En Grauw die wie ik een heel eind opsketten in de rangschikking. Alles dwarrelen en dwarrelen trollen heen. En dat wie de verrassing van deze midje. Later kwam de beetje stievere koelte. En toen konden alle posities wat handhaven worden. Nou, hier komt de hele mannen nog een keer aan met Grauw bij de bovenste tonnen. En dan zie je hem hoe moeilijk het voor die skippers is. Hele mannen kennen daar natuurlijk. Die met wachten op Grauw. Die Grauw gaat er doorheen. En zal langzaam komt Grauw scoot een beetje vooruit. Maar deze man, ja, die wie een redelijk baas in deze wedstrijd. Al zoen ze dat net echt worden. Maar dat wie goed genoeg. Bam, bols het voorbij. En dan op wij in de lemmer. Meer toch die man net gewoon vooruit zien. En dan achter de lemmer aan. En de Sjen werd dat komt. Nou, Sjen hoe dat verschil is. Verschil is eerst vrij groot. Lemmer leidt nog aardig voor. En dan een mooi eindje bij de camera heen weer. En dan zie je hem Snits lezen. Maar hij zult echt dichterbij komen op deze midje. Want er zie je het van alles in. Die ene keer moest Lemmer nog een liets tussenslagje doen. Maar dan gaat er nog voor Snits los. Maar die komt al dichterbij. Alhoewel ik Douwe Visser zal dit net goed beteren. Hij wie heug. Hij die niet de vakklapper, die twee keer de vakklapper. Nou ja, toen liet er hem maar vol gaan. En toen moest er mij een opzetter eromheen. En met die opzetter daar hij nog langer mee werk. En voorlopig leidt Lemmer dus weer een paar lengtes voor in deze wedstrijd. Maar het weer voor het publiek wel aardig net de Sjen. Zeker dat je weet dat de Lemsters hier zitten. Nou, hier dus kennen. Dan zit er heuger, vatter als de Lemmer. En dan komt er bij die tonnen. En dan zit Lemmer er een beetje boven. Stroest er een beetje oerheen. Maar dat wie dan ik alles. Alleen nog, ja, dan komt verderop zit Beert Minkten nog een keer. En dan zit het wat moeilijk in het Vaderwien. En dat betekent dat Lemmer er nog een keer oerheen stroest. En dat betekent dat Douwe Visser zei van nou, dan ga ik mijn midje wel zo'n beetje gaan. Dan bloedt de Lemmer maar voor. Hier leidt de Lemmer. En dan komt Douwe Visser erachteraan. Hij zult nog wel beziekje, maar dat slag het natuurlijk net. En wils het spannend bloed in de vloer. Er zit achterin van alles te belibben. Het is echt een hele mooie wedstrijd van een Hulsoort West met de protestvlaggen bij Walsijn en Ljouwert. En wilst voorin plak te draaien, fjouwer en vier. Het spannend weer met hele mannen, met Grauw, met Bolzert. Alle jaren dicht om elkaar heen. En Grauw vond je zelfs een reden in om deze situatie van bij de hele mannen. Om de protestvlaggen te hissen. Maar dat is net helemaal teruggegaan. Maar we zullen toch even zien dat er wel degelijk de protestvlaggen uithangen worden. En ze worden net al hierin zien. Maar dan kunnen wij intussen naar de finish van deze man. Die het hele seizoen hudder koer als elke nien. En heger koer als elke nien. En dus wie dat het belangrijkste van deze hullenzielerij. Om te laten dat Douwe Visser nou al de kampioen is van 2012. Hij dit starig zijn laatste slagje. En dan kan de handjes omheug. En dan kan het helemaal losgaan voor de Snitsers. Die hoeven morgen alleen dan maar eindelijk de Sjen naar het scootje zielen. Maar dat zullen ze net waan. Want hij zal werkbeziekje te winnen. Nou, jongens. Gefeliciteerd! Morgen gewoon weer beziekje te winnen. Ja, zeker. Moest even nog uitdenken? Ja, ik zit nog even in het filmpje. Ja? Ja, wat dan? Nou, je ziet jezelf naar de finish gaan. Dat is dan nog een beeld uit zelf opzetten. Dat is mooi. Ja. Ja. Wat nou zo raar is, elke topsporter, en doe best een topsporter of net? Nou, we doen het best. Ja, je doet je best. Elke topsporter die het wint, we hebben Epke Zonderland van de Wiekersjoen. Het eerste wat zij pakken is een vlaggen van hun stad of provincie of land. Ja. Doe net. Nee, heb ik niet vlagen in. Ik wel. Ik kreeg van Omroep Friesland. Ja. Van een geweldige prestatie. Ja, Ja. echt. En Aasten was de Polonaise, maar nou nog net. Nee. Maar dan moest eerst even Maar praten. hij hing het een bol om zijn schouders Nou, in. en het heeft... Dus morgen op een snitser maar. Ja. Langs dat publiek.
Ik op ondersteboven, maar de vlaar in de voeten. Zo is dat, ja. Hoe spannend wie het nog voor je? Ja, super spannend. Super spannend. Ja, zeker. Ja, nee, deze wedstrijd weer heel erg moeilijk. Hè? Dat elke keer zei je. De jongens op een gegeven moment door een boog en dan wist helemaal niet of dat wel zinvol was. Dat weer maar oude actie. Dus ja, en wij moesten wel in de buurt van Balzert blijven. Ja. En die lopen eerst wel voor. Ja. Dus ja, nee, dat is een super spannende wedstrijd. Spannend. Ja. Ik doe eerst uitslagen even. Ja, oké. Ja? Mag dat? Ja, maar wel. Oké, de Lemmer wint hier. Snits tweede, Grauw wordt tredde, Balzert vierde, vijfde de Hillemannen, zesde Jennewoord. Drachten wordt zonde, Langwaar achtste. Het Jereveen eindigt op het 9e plak, werd teleurstellend succes. De Jouwer tiende. Wat zijn mijn protest 11e, 12e de Zuidwesthoeken, 13e Ljouwert en 14e Lodewijk-meter. Nou maak ik even de protesten, daar ben nou de uitslagen van bekend. Het protest van wat zijn in Ljouwert wint wat zijn. Dus Ljouwert heeft 14 strafpunten. Het protest van Ljouwert het zin wat zijn is afwiest. Dus dat is niks. Zeggen we dan. En dan is er nog een verhaal. De Zuidwesthoeken is in heger beroep gaan. Het is in de uitspraak van Juster. Doet het er wat daar? Nou, voor de Zuidwesthoek al. Dat is teleurstellend. En ze ben ik principieel. Okay. Vroeger zijn die meters principieel, maar nu gaat het om de punten. Ja. Nu gaat het om de principes. Zij is dat. Het klassement. Snits is kampioen. Er is niks meer aan te doen. Zeggen ze dan in Sneek of niet? Woorden van gelijke streek. Ja. Ja. Balzert tweede, Grauw tredde, daar wordt het nog wel spannend mooi, denk ik. Jennewoord vierde, de Hillemannen zit op het 5e plak, de Lemmer op het 6e plak, dus het zondeplak wordt innaam door de Jouwer en het 8e plak door Drachten. Verder gaan we even net nou met uitslagen. Het weer spannend dus. Ja. Ja, heel spannend. Op het scherpst van de snede, Joet? Ja, die een hele scherpe wedstrijd voor iedereen. En wij voor u trekken wel heel groot belang bij natuurlijk, want wij willen je wel heel graag uit de ringen wijzen. En dat je op je eigen wetter kampioen worden mutten en het is mooi. Nou, het waarbrecht is ik net geweldig vanmorgen, dus dan kent alle kanten uit. Maar dat hier ik net meer verkeerd ging kennen dan. Ja. In het tweede route, begin tweede route, weet ze dat Balzert nou mijn klassement maar 2 punten naar de snetsteven. De lijn Jem zonde, leidt Balzert eerst en dan kreeg hem die 1 punten, dus de gemiddelde. Nee, het weet door hier wij wat feest dit boordje. Maar toch, dan wordt het wel de extra steden. Denk ik dat ze er mooi naar facileren. Ja. En dan bij leeg waren. Ja. Maar ja. Die raadzaken, dan komen ze bij mij. Samen in de armen gaan, komen ze bij me. Dat stond op dan weer, hè? Maar ja, goed, het is ik van harte gegund. Dat is natuurlijk. Maar het wie dus wel even één route. Super spannend. Doet zij uitzaken met zonde. Toen dacht ik, nou weet ik het net. Want fijn werd ik samen jochende. Ja, dat kan samen gebeuren. Ja. Maar denk je hem dat dan zelf? Dan liet ik het toen die zoon vragen. Jappie, wat gebeurt er dan aan boord? Nou, net zo vol. Het ben saai. Ja, geconcentreerd. Je bleef geconcentreerd, hè? Dat is echt ongelooflijk. Dat is de oplossing. Dat is de enige oplossing. Ja, geconcentreerd blijven, dingen doen, wat je doet met en doorgaan. En dan komt het wel goed? Goed al, ja. Ja. Goed is goed komen. Maar wat houdt dat concentreerd blijven dan in? Want ik neem aan dat ze op al die scootjes concentreerd blijven. Of is dat het grote voordeel van je dat je hem dat beter kennen? Ik denk dat iedereen wel geconcentreerd is, maar bepaalde situaties of momenten word je wel eens verslappen. En dan moet je geconcentreerd blijven en dan train je voor. Maar hoe doe je dat? Trainen. Hoe een matje. Erop praten. Nog een keer erop praten, nog een keer erop praten. Ja, nog werken trainen. Ja, maar ik denk dat je een oor perspectief op zijn wedstrijd. Je leest dan wel zonde, maar je vecht net in de 6e en de 8e. Maar je hebt het hele veld in beheer. En je zit daar moeten we heen en dat is eigenlijk tweede plak. Ik bedoel, in die zin strijd je wat over. Dat je altijd in die midden moet zitten. Je koers, je zit daar moeten we ongeveer heen. Je had hem net waande met oren? Nee. Totaal net? Nee, nou ja, uitzonderlijke situatie, ja. Maar ik wil natuurlijk. Maar op zichzelf niet. Nee. Dat is een groot verschil, ja. En daar winst, als het zo'n superscootje is, dan goede bemanning, denk ik dat je hem daar een soort van winnen. Ja. Je moet een situatie losje van de wedstrijd. En je moet naar de wedstrijd zijn en niet naar de situatie. Nee. Dat is het. Dat is het. Wij hebben nog een man aan tafel zitten, maar een heel mooi oud stoofje nemen ze dat net? Ja, nog Pieter Oorlog is van mijn mem nog. Ja. Orden hier. Ja. Dus de televisiekok Rijtse. Ja, mag eens wat kleren of niet? Ja, ik nou,
en we maken even een mailtje maken wat ze ik vroeger in die scooter nog gedaan. En wat weer er in de scooter stond maar één kacheltje en dan kon maar één iets denken op één potje. Dus alles moest op dat ene kacheltje gebeuren. En wat doen ze dan? Nou, dan smieden we alles maar wat bij elkaar in. Ja. Dus dat is een stoofpotje, toch? Ja, jerpels ga ik heel stoof, die hield over. Die citroen, een glasje wien, die doen misschien ik net. Maar ja, maar je van u. Win, ze winnen alle gewin. Weer Ja. een schildscheppen. Oh. Nou ja, geleerd. Maar in ieder geval, en dat noemen ze dan een soortje. Een soort. Dus ik denk, nou dat is ik wel toepasselijk. Ja. Want ik zit hier ik naast, hè. En Dit maar is ze er een altijd soortje. een soortje van. Nee, maar dat noemen ze dan een soortje. En dat maakt zich even clear voor de kampioen. Want gefeliciteerd. Geweldig. Hij maakt wel shit op zo'n pitje. Nee, ik ben misschien wel hartstikke van Oosten, maar zout ben ik nog niet. Nee. Maar nou ja, in zo'n ponsje en dan eerst een laagje rauwe jerpels onderin. En sassenbord. Nou, dat komt ik net zo En daar komt dan Ja, hij laat het even heel snel. Beetje soort en pieper erop. Hij kan het, maar dit had er net in 3 uur geleden. Nee, wacht eens even, want ik ken het over die. Dan doen we die Volgens mij is een pannen met gere spullen anders tegen. Het is al een fake. Het is al een fake, Klaas. Maar ik denk, ik liet me net in de loeren lezen. Want je wat over erom, dan mag er wat kruiden op. Nou, ik ga je wat delen bij en zetten we dat wat in elkaar. En is het net een aardig iets? Likt het wat, Ja, Douwe? best wat van, best ik wat van de iel of net? Heel is super. Citroen erop. Hoe lang moet dit stoven? Nou, die uitsturen duren niet zo lang, maar dat draai ik het hier stoven. Nou. Dus ik had daarin, ja inderdaad, maar dan zoals het daar een proef, want het is lekker. Ja. Het is Hey, maar lekker. en Ruijs, want ook komt van de jouwer. Bist nooit teleurgesteld hoe de jouwer? Als je, ik zou zeggen, als ik nee zeg zo, dan lieg ik. Hè? Maar het is natuurlijk zo, als je nou zorgt wat de jouwer doet, en ze hebben een fantastisch koetsje, en ze hebben denk ik een hele goede bemanning. Alleen nog over naar Sjeur, naar wat voor ervaring. Ja. Snits had. En wat Jim al net heeft, ja. dat en missen toch gong ze hem juster voorbij. Doen ze Sjeur? Ja. Ze doen Dat het. wil ik maar even zeggen. Nou, ze Ze doen het juist beter als wij. Ja, en toen zei Klaas, ik ze ben net onverslaanbaar. Nee, Dus het natuurlijk is... Nee, natuurlijk niet. Nee, maar toch dus liep het als het er vaak één zo. hun bedriegen kent, dan is het jou. Nee, maar Ah, daar ben nog tolle woorden, ja? Maar als Ja. ze er onstingen in, dan wie de jouwer haar nooit voorbij komen. Want het was natuurlijk een elementaire fout van wedstrijdzielen. Had je de tjenstander zaak inletten. Je moet tussen de boeien en de tjenstander boeien. En dan wie er hem nooit voorbij komen. Dan stond het record even naar van Ulbe Zwager uit 1960. Ja. Daarom Ja. vond ik het historisch een beetje jammer. Ja. Ja. Ik vond het mooi van de jouwer. Hier staat zelf ik in de gaten. Nee, natuurlijk. Nee? Daar ben je net mee bezig. Maar, Nee, maar weet je dat? waarom dan toch zonder je zijn wedstrijd regel? Ja, nou, dat is een beetje... Wij kwamen wat heel moeilijk om die boei heen. Ja. En wel onstil. Hun kwamen mijn gangje, dat verder wien om die boei heen en ze ontsnapten direct. En ja, dat is mooi. Ja, wel een stil. Ik denk, ja, ze rennen er toch onderweg, dus let me in. Maar achteraf kreeg ik weer toch fout, want daar pik ik zo bak. Want ik werd een hele leuke wien op en dan ging wij er ik in kwam. En dan heeft misschien nog een strijdhand. En nou weer in zijn fut. En toevallig winnen we van de mond bij hem en praten wij met de adviseur van de oude visser. En dat is Marije Faber. En toevallig komt dit onderwerpje van Juster ik onder water. Ik ben Marije Faber en ik ben de adviseur van het Scootje van Snits. Douwe houdt zich heel erg bezig met het sturen. En ik probeer zo duidelijk mogelijk de wien en de baan en dat soort dingen aan Douwe te rotten. Ja. Dat hij zich vol kan concentreren op sturen, op het scootje. Door best zien extra eigen, steeds maar. Klopt, ja. Hoe is dat zo worden? Ja, eerst heb ik heel veel zelfzield en nou in de lietse bootjes. En daarna nog eens in de kernploeg. En daar weet ik al een beetje een adviserende rol hier in de Jengling. Dus toen heb Douwe me vragen en zei dat kon. Je neemt wel eens beslissingen samen en dan denk je, dat is net goed. Bijvoorbeeld Juster. Juster toen zielen we terug, terwijl Jouwer die gingen staag. En nu is de beslissing weer zo mooi, zo net mooi. Nee, we gaan toch terug, we gaan toch voor je oren voor de linker wien. En dat is net een goede beslissing. Baals dan? Ja, dan baal je wel even, ja. Ja, Nou, goed leien, hè? het koelai, ja. Dus, ja. Oh, ik stond even in die gesprek al eens. Ja, oké.
Nou, dan klaar ik en dan klaar ik ja. Ik ben vaak bij de boei. Het is regel u toch? En is hij wat te adviseren, Douwe Visser? Ja, zeker. Ja. Maar hij liet het me nogal eigenwijs namelijk. Oh, ben ik. Oh la la, het giet hier helemaal mis. De stoof giet hier in de brand. Ik weet hier, ik ben kamperen, maar ik zou je vertellen, het zal me lukken. Oké. Het zal me lukken. Douwe, hoe belangrijk is een adviseur? Is Marije voor jou? Nou ja, die is heel belangrijk, want dan is ze net aan boord. Maar ik hoor dat al die jaren niet belangrijk binnen. Ja. Daardoor ben ik net aan boord. Maar ja, ik zei het haar van, nou ja, het liet me moeilijk om Douwe Visser te adviseren. Want toen wist het zelf toch ik wel heel goed. Nee, ik weet lang niet alles. Wie dat maar weer. Nee. En vaak is het een stukje je zielen en dan focust je op het sturen en op het tactische gedeelte. Nou, maar die houdt die win in de gaten. Van, nou, dan combineer je een paar dingen met elkaar van, nou, tactisch doen we dit dan, maar de win gaat dat aan. Nou, dan komt er een conclusie, die loop ik dan een conclusie op de informatie die zijn met jou. Ja. Nee, zo werkt dat spelletje. Ja. En soms ben er momenten, dan heb ik een overzicht op en dan gebeurt er iets echt wat buiten mijn blikveld omgeeft en dan zou je dat en dan moet ik daarop reageren. Ja. Maar dat is een beetje een samenspel. Ja, het is één groot samenspel bij Maar je kerst dat blies echt waan. Als zij nou zei, bakboord uit. Ja. Dorst het aan. Net altijd, nee. Nee, meestal niet, nee, want ik ben wel zo geweest, ik altijd zelf even. Nou ja. Ja, dus dat beslist Dus, zelfs. ja. Ja, de skipper beslist, maar... Dat is maar niet het helemaal bij zijn. Ja, maar ja, de kerst lang net alles ja. Dat zeiden ze al. Ja, als er rondom gaat, maar soms is er ik met niet. Ja. En dan ben je afhankelijk toch van informatie voor, daar. En dan moet je toch maar op vertrouwen. Je krijgt van voordek van Marije, maar ik vind meestal soms dat achterdek net, dan krijg je van voor niets. Ik bedoel, en als je net alles echt zelf in beeld, dus dan moet je een beeldvorming inholen van, oh dat is hier gebeuren en daar reageer je op. Ja. Jappie, hoe is het eigenlijk om maar je huid te zien op zijn scootje? Waardeloos. Ja, dat weet ik niet. Geweldig, denk ik. Ja, wel goed. Ja, Prachtig. geweldig, maar- Ik heb vergelijk, dus... Nee, zie maar altijd op bij je ja, huid. vaders en zonen, dat wilde ik nog wel eens botsen. Is dat bij ja, je? dat valt wel wat mooi. Best dit, ja. Maar zit ik er nog niet op? Ja, maar zit dus zo'n vak, hè? helemaal voorop. Ja, Ja. dat zie ik al. Ja. Ja. Maar door best Zit aardig 4 uur bekoord. best je hem uit zijn eigen dan ik mij. Als er op voordek dingen gebeuren, we er nog niet aan dit. Nee, dat doet nog, dat doet Albert Busch. Oké. Ja. Zegen. Wat is dien doel? Was je gewoon op een scootje varen blijven of heeft je Ja. als doel skipper worden? Als dat doel in een lijn leidt en het is logisch misschien dat het gebeuren kan en mooi, dan is dat ik een optie, ja. Hoe lang is dat nog terug, Douwe? Geen idee. Denk je wel zo naar? Want er is nou zo'n keer kampioen geworden. Wat is nog de uitdaging? Nou, Klaas, Maar Klaas praten. Nou, ik ben Klaas praten. Ik altijd een feest. En dan leer ik altijd weer een hoop van. Nou ja, in die zin heb ik niet zozeer een doel. Het Zielen is gewoon hartstikke leuk. En nou, zolang het leuk is en je leert er elke keer uit Zielen weer wat nieuws, of je vul je kennis weer wat aan, of je beleeft leuke dingen. Nou ja, en fysiekheid opbrengen, dan bloei je terug en dan net al te vol in het paard. Er zit nog genoeg uitdaging voor jou in. Zielen, dat is wel zo'n een moeilijke sport. Ja. En er is zo weinig echt onbekend. Maar Dat je men moet ook er zelf echt ontdekken. volle voor aan de kant zetten. Ja. Maar Hoe dat- lang hou je dat vol? Dat weet ik niet. Ik hoop nog lang, maar, want ik vind het prachtig. Ja. Maar ja, ik heb geen idee, jongen. Want vertel eens, wat zegt er al je voor een kant? Ja, dat is moeilijk. Dat vind Mijn ik... hele leven. Nou ja, uw hele gezin is altijd, zolang als wij bij elkaar zijn als gezin, is altijd gericht op het scootje. En dat betekent, ja, ik zit voor de lol wel van, ik vaar om mijn vrije tijd te financieren, dus het scootje te financieren. Ja. En net omgekeerd. Ja, En dat is wel een beetje overdreven, maar in dat last dit alles wel een beetje. ja. Ja. Het dat altijd leuk geweest, Jappie, voor Jim? Ja, prachtig. Ja? Ja, we zitten er wat nog een steeds bij. positief verhaal is het hier alweer, maar, hè? nou ja, maar kerst het dan dat meesten er heel oors mee aan de gang binnen. En dat er hakkenkrukken in die vloot komen. Want ik jij die dan was knarren en marren. Van dan gaat er weer een, zoals in Terhennen, gaat er weer een onreglementair door dat wien en dit. En dan tegen die man ergert hem deed. Nou, dat wie wel een hele grote samenloop van omstandigheden. Ja. Hè, dat Nee, we maar wel- doe ergens die was deed Ja. aan amateurs die er dan inkomen en ik zijn scootje besturen.
Maar wat mij nog meer interesseert, Klaas, is... Nee, maar let op daar nou eens in wat dat erger, dat irriteert. Dat irriteert hem mateloos. Ik denk wel eens dat die mensen er nog een hele lange weiting in. Ja, maar ik zet maar dat is ik logisch. En ik bedoel, verdorie, ik zie van nou 23 op een snekenpaan. En ik ben nou al meer dan 20 jaar skipper. Dus ik zo'n bijzonder dat ik kloot wijs dat ze nou dan net eens opvoel. Ja, want dan heb ik het net in de gaten. Dus, maar dan ben je natuurlijk iedereen die begint, ja, die moet gewoon de tijd hebben om het skutjeskippen te leren. En het hele vak van zielen en het schip aan de gang houden en maar je mensen omgaan om dat onder de knibbel te krijgen. Dat is niet eenvoudig, dat is echt topsport. Ja. Maar is het net lauwer dat de SKS wat betere selectiecriteria hebben? Oké. Je moet het worden, je bent net. Zou hij een goede skipper worden, kennen? In aanleg wel, dan krijg ik wat een beetje naar. Hij had een goede game. Ja. Nou, maar in aanleg, hij heeft talent? Hij heeft zeker talent, ja. Maar ik bedoel, er is meer voor nodig dan alleen talent. Er zijn een heleboel voetballers in Volendam die een heleboel talent hebben. Die ben in de kroeg terug te komen. Maar die ben nooit tot volle wacht omkomen. Er is drive voor nodig, er is inzet voor nodig. En niet alleen van jezelf, maar van je vrouw. En die drive en die inzet, dat vergestoot van die team. Hè? Want dat, zei het Klaas ook, dat is je kracht, dat team. Ja. Dat zei het iedereen. Ja. Dat moet goed wezen, dat moet in wezen. Maar hoe het mag dan soms wezen? Als iemand daar, nou, er kind toch eens iemand net bijpassen. En dan mag ik zeggen, sorry jongen, nee, maar je gaat eraf. Dat is net het, dat is duidelijk. Ja, maar kan ik het hoe komen? Dat is wat anders. Ja. Maar dat is dan een persoonlijke interpretatie van de werkelijkheid. Ja, maar dat viel zo net als het. Nee. Nee. Nee, het is heel simpel. Ja. Ik bedoel, je komt bij een team en dat team heeft een bepaald doel. En als je ook geen bijdrage levert bij dat doel, dan ben je niet alleen nog mij tot leeft of jezelf, maar ik al die oorleden van het team. Dus als dat echt niet past en je hebt de filosofie en de stramien niet zitten, als individu zijnde in dat team, ja, dan moet je afscheid van beginnen. Maar toch hast je leert, je hebt echt bewust leerd om daar socialer mee om te gaan, met dat soort aspecten. En dat moest je ook leren. Ja. Zeker, ik heb dat ik leer. Niet samen uit de lucht vallen komen, maar ik heb er wel wat hulp bij hand. Maar we praten maar als team en we dragen dit idee als team. Want anders kan je hier niet functioneren. Nee. We hebben muziek, speciaal voor hem. Jammer, zei hij. Praat gelukkig muziek, hè? Ja, dit is echt een fantastische jongeres, Iris Kroes. En Sisje met Reinoud Dauma. Winnares van de Voice of Holland. Nou, dat heeft hij nog nooit wonnen en dat zeg ik nooit winnen. Speciaal voor de kampioen. Nou. Ja, speciaal voor Douwe Visser, Iris Kroes. Met het nummer Throw in Tomorrow. Everyone says that I'm shooting way too high. Everyone says you gotta fall before you fly. Whoa, whoa. Everyone says that my colors are too loud. Tell me to get my head out of the clouds. Whoa, whoa. If they really knew me, they'd understand why I am the way that I am. I just gotta be free. I'm already out there in it, dancing all around. Da-da-da-da, da-da-da-da, da-da-da-da.
Everyone says you gotta fall before you fly. Whoa, whoa, whoa. Ja, over 2 weken komt haar nieuwe album uit. En ik krijg zo'n beeld voor me. Iris, mij haar harp als een zeemeermin voor op het scootje bij je. Mooi. Ja, Ja, dat soort wijze. Oh, dan mag... De zeemermin, hè? Dat is wel... Ondertussen is de eerlijk game. Nou, in de ILG. Is dat net fantastisch? Ja, dat denk ik kookingen dit. Ja, nou, het heeft heel lang opstaan. Ja. Hoe vaak was je nog kampioen worden, Douwe? Geen idee. Maakt er niks uit. Plezier in het chillen, dat is het belangrijkste. Dat is het allerbelangrijkste. Maar ja, er ben ik klassementen enzovoort hinnen. Ja. Zuster net nooit? Ja, tuurlijk. Ja, zeker. Ja. Hoe zit dat ik alweer klaar is met de klassementen? Nou, je hebt een vleugelklassement is Douwe nou opklommen tot derde plak. Maar als je die orden, die zelden volle langer in haar leven, maar er zijn maar weinig die het rond haar 65ste volhouden. En Douwe die straalt wel uit dat hij de kracht heeft. En alles het ontzettend laag om dat zo lang vol te houden. En dan kan je dus misschien wel bezwaar gaan bedreigen, maar dat giet de Douwe net om. Nee, plezier. Ja, en Ja, maar het is wel mooi is, toch? Dat is een bijkomend effect. Als het goed gaat, je hebt je zielmachinaal heel leuk en je hebt een leuke ploeg aan boord en het gaat goed, ja, dan is dat een bijkomend effect. En natuurlijk vind je het machinaal mooi dat je goed scoren, want dat is eigenlijk een beetje het loon naar het werken om samen te zitten. Hè? Als je de hele winter en de hele voorseizoen aan het trainen bent en het lukt niet, ja, daar is geen aardig doen. Ik bedoel, even eerlijk wezen. Nee. Maar ja, wist ik los van al die klassementen net in. Verjet de enorme bijdrage van Ulbe Zwager, dat Scootsie net in. Onderschat Tjetter Lammertsbrouwer, wat een topper wie. Net in verliest Siep van der Wesk uit de tegen. Zal ik net in ooit Douwe Visser vergeten. Nee, en die is dus net. al geboekstraat. Nee. En dat hij nou eerst of tweede of vierde staat, dat maakt het dan net uit. Het is gewoon een perfecte skipper geweest op een perfect scootje. Ja, maar wat ik me dan afvreeg van, dus, ja, het plezier is zo mooi. Maar je ziet je echt naar je doelstellingen bijvoorbeeld. Hè. Er is nou 4 keer woen, dus is 4 keer bij de eerste fjouwer. Takom hier, of 10 keer bij de eerste 2? Of kun je dat als doelstelling voor jezelf? Nee. Nee, de doelstelling is echt om maar plezier en je skipt maar dat ding en je ploeg te zien. En dan, ik noem dat meestal gevallenschade, dan haal ik het goed gaat, dan win je wel eens een prijs. Maar ik wil dat zo simpel uit het. Maar ik wil dat hoeft, en natuurlijk met dat er op z'n nou dan bij, want dan is het doel voor. Je hebt wel een doel, je wil wel winnen kennen, Ja. maar je kan het altijd winnen. Want ik bedoel, daar ben ooromstandigen die ik een rol spelen. Nou, van die het is bepaald niet in zitten. En dat is ik een reden waarom je van die er wat bovenin steken. En ik wil, maar het plezier is Het allerbelangrijkste. Ja. En lekker eten, maar rijden is echt heel Ik heb belangrijk. ondertussen wel aardig honger. Ja. Je bent vegetariër. Ja, ik neem net. Vegetariër, ja. Ja, Maar met die jullie weet dat net, hè? nee, Nou, die weet het net meer. Ik lees het wapenjocht voor. En dan kun je hem even lekker eten. Maakt het die wat uit? Wat voor wien we hebben, hoor? Nee, u niet meer. Nee, oké. Nou, is heel voor plezier, of net? Ja, daarom. Dan was dat goede wien. Goeie win, hè. Nou, morgen bij dat is mooi. de laatste wedstrijd op de Snitsenmarkt wordt het 21 graden. Dat vind ik dan wel weer noffelijk. De zinnen komt er al terug en het wordt 21 graden. Dat ziet het 2 keer. De wind komt uit het noordoosten en is zwak. Minecraft 2 onttraaien. Nou, dan mooi met waan. Zij is het. Ik wil hem dankzeggen. Lekker eten. En morgen ben we er weer op een Snitsermarkt. Met Douwe Visser en een grutte Snitservlagen voorop. Met Iris Kroes op de harp erbij. Graag onmorgen. en rijdt ze achterin de roef. Ja. Een stukje hier.